had ik dit helemaal voorbereid in het Nederlands, maar ik zie een enorme grote groep Russische vrienden, kunstenaars, die ook verzameld is. Может быть, я еще что-то добавлю по-русски когда-то, но в принципе я буду поговорить по-голландски. Извините, я вот так предполагал. Dus ik zei nu even, dat ik ook nog misschien wel iets in het Russisch zou gaan zeggen tegen. Ik ben een specialist Russische kunst, dus vandaar dat ik hier sta. Ik heb een boek geschreven over het Russische avant-garde. Dus en er is een duidelijke link met het werk van Julia. En daar zal ik ook nog wel even iets over zeggen. Maar eerst iets over het werk zelf. En nu praat ik wel vaak over Russische kunst. En ik heb me eigenlijk aangeleerd om het juist niet altijd over een historische achtergrond te hebben. Niet altijd over het al dan niet typisch Russische van het werk te praten. Omdat je dan ja, eigenlijk altijd een soort van nationale context creëert die er misschien helemaal niet is. Maar in het geval van Julia is het toch wel heel erg nuttig. Omdat zij zo overduidelijk reageert op haar eigen geschiedenis. Zeker als ze natuurlijk ook die Russische geschiedenis is. En wat is dat dan? Dat is de uitdrukking van een historisch cataclysme dat heeft plaatsgevonden. Hè, wat wij in het werk van Julia zien. Zij is als kunstenaar volwassen geworden in de jaren 90. Hè, en dat was natuurlijk een periode in Rusland waar eigenlijk een revolutionaire situatie ontstond. Waarin de geschiedenis even leek stil te staan of juist een enorme beweging leek te maken. En dat zien we op een bepaalde manier in het werk van Julia terug. En de vorm die ze daarvoor koos, de methodiek, dat is een beter woord, is die van de assemblage. In de Sovjet-Unie was bedacht, dat zou de geschiedenis zijn wetmatige gevolgen krijgen. En als dat vervolgens wordt doorbroken, als dat uit elkaar valt, dan lijkt het geschiedenis zelf uit elkaar te vallen. Alsof de werkelijkheid niet meer, via de geschiedenis komt u binnen hoor, kenbaar is. En daar had ik het gisteren nog met Julia over, dat zij op dat moment eigenlijk is gaan twijfelen aan de fundamentele kenbaarheid van de werkelijkheid. En daarmee van de geschiedenis. Ze is dus eigenlijk, zou je kunnen zeggen, of die geschiedenis dus dat zelf gaan doen, gaan deconstrueren. Hè? De geschiedenis uit elkaar gaan halen. Of de geschiedenis gaan decontextualiseren. Hè? De context van die geschiedenis of van die historische voorwerpen te ontmantelen. En vervolgens weer samen te stellen. Dus deconstructie en constructie, dat is eigenlijk wat Julia in haar werk doet. Hamers en zagen in haar werk gebruikt. Dat hoort allemaal daarbij. Maar het grote voordeel van een cataclysme is natuurlijk dat er daardoor van alles in beweging komt. Dat er nieuwe vormen worden ontwikkeld en dat er ook mensen in beweging komen, zodat wij bijvoorbeeld hier in Amsterdam nu Julia